Een goedenavond, dames en heren. Ik ben hier vanavond naartoe gekomen omdat ik een fan ben van Siegfried. En alles wat hij in mij teweeg brengt, zowel bewonder als verafschuw. Verafschuw! Mijn naam is Philip Keller. En ik zal Siegfried vanavond bijstaan in mijn rol als Philippus de Killer. U bent hier vanavond waarschijnlijk naartoe gekomen omdat u zich diep van binnen onheimisch voelt. Vol vuur zit over het vraagstuk van het leven en de dood en over de eindtijd waarin wij schijnen te leven. En waar het allemaal naartoe moet met de mensheid en onze aarde. U bent hier vanavond waarschijnlijk naartoe gekomen omdat u antwoorden wenst te vinden op de vragen die natuurlijk ontstaan in een mensenleven. En die u vanuit uw luxe zetel een onbehagelijk gevoel geven. En een onoplosbare uitdaging lijken in al zijn complexiteit. U bent hier vanavond waarschijnlijk ook naartoe gekomen omdat u de video's of teksten van Siegfried Willem Bock heeft gelezen. Die zijn hele leven als dokter heronderzoek deed naar het ontstaan van ziekte waarin hij zijn waarheid vond. En hij deze diagnose vanavond aan u wenst te verantwoorden in een open dialoog. En omdat u hier vanavond naartoe gekomen bent, heten wij u natuurlijk van harte welkom op deze bijeenkomst waarbij u in de gelegenheid gesteld wordt om de dokter die vragen te stellen die u dwars zitten en om zijn antwoorden vanuit zijn weten vanavond in levende lijven te ondergaan. De dokter zal eerst een korte analyse van zijn visie voordragen om u daarna te vragen deel te nemen aan een vruchtbare discussie over angst en liefde, yin en yang en de mens en de kosmos. De volgende opmerkingen van Weile Uji Krishnamurti kunnen deze discussie onderbouwen. Als je de moed hebt om voor de eerste keer het leven echt aan te raken, te omhelzen, zul je nooit weten wat je geraakt hebt. Wat je geraakt heeft. Alles wat mensen ooit dachten, voelden of ervaarden, is verdwenen en niks is meer zoals het lijkt. Of je nou geïnteresseerd bent in bevrijding, moksha, transformatie, vrijheid, noem maar op, dan ben je slechts geïnteresseerd in gelukkig zijn zonder ooit één moment ongelukkig te zijn. Plezier zonder pijn, het is allemaal hetzelfde. Wij mensen willen niet vrij zijn van angst. Het enige wat we willen is om er spelletjes mee te spelen en te praten over onze bevrijding van angst. Door ons constante gebruik van het denken blijf je continu afgescheiden van je ware zelf. Er zit daar binnenin je niks anders dan jezelf. Pas als je ophoudt met het iemand anders te willen worden dan wie je bent, ben je niet meer in conflict met jezelf. Aldus sprak Uji Krishnamurti. Dames en heren, dat het denken moordend is, is een kosmische wet. En ondanks dat alle cycli elkaars gelijken zijn, heeft de mens alles omgekeerd. Ik wens u een prettig consult met Siegfried Willem Bock. De avond zal verder begeleid worden door het beeldmateriaal van Jensen. Jensen die ook de video's verzorgd heeft met Siegfried samen. En dan geef ik nu de microfoon aan Siegfried voor een korte introductie. Dank je wel, Philip. Stop. Misschien kan ik het zo ook. Ben ik dan ook te verstaan, want dat vind ik wel veel fijner. Jullie, het waren wel hele moeilijke woorden die je uitsprak allemaal. Want, ja, wat is geluk, wat is liefde, wat is, ik weet het allemaal niet. We hebben er zo'n rotzooitje van gemaakt, ik zou het niet weten. Dat zijn maar korte momenten in je leven om daarna weer terug te vallen. Dan heb je het over het ware zelf. Nou, als weet iemand wat dat is? Ik weet niet, jij misschien, maar ik wil het graag van iemand anders horen, want ik weet het niet.
Ik weet ook niet waar ik nou op zoek ben, in mijn ware zelf. Het ware zelf is alleen maar, denk ik, persoonlijk een zielenlast met beelden van zwart en wit, die wij, zoals de Bijbel zegt en de oude geschriften zeggen, dat je die moet oplossen. En wat doen we? We maken er steeds meer. Waardoor we steeds grotere rotsen krijgen, waardoor we steeds zieker worden in geest en zieker worden in lichaam. Dat is wat ik het ware zelf noem, wat eigenlijk opgelost moet worden. En dan pas ben je niets. Want wij kunnen alleen maar overleven, dat is de tweede DVD die ik gemaakt heb, omdat wij hier leven met een hersendefect. We leven hier ontworteld. We hebben geen binding tussen de denkhersenen en de weethersenen. Daardoor moeten we knokken. Daardoor moeten we controleren. En als we dat niet meer kunnen, dan zijn we verloren. En dat is wat ik begrepen heb van alles wat ik gelezen of gehoord heb. Dat men dat het ware zelf noemt. En ja, dat is dus net hetzelfde wat Krishnamurti zegt. En dat is de moordende mens. Dus ik weet niet of jij naar je eigen moordlustigheid op zoek bent. Absoluut. In liefde. Maar dat vond ik heel moeilijk. Verder, ja, ik wou eigenlijk eerst wat mensen danken. En, want dit is wel een beetje het eind van mijn excarnatie, zal ik maar zeggen. In de eerste plaats ben ik dank verschuldigd aan de KNG en de Staten der Nederlanden. Zij hebben mij uit mijn ambt ontzet en uiteindelijk gek verklaard, waardoor ik geld kreeg wat u allemaal bij elkaar gebracht heeft, waardoor ik weg kon gaan, rustig kon eten en waardoor ik mijn werk verder kon voortzetten. Dus ja, ik moet u ook allemaal bedanken. Want ik ben 15 jaar, heb ik in de eenzaamheid gezeten en alleen maar geprobeerd de dingen zo precies mogelijk aan elkaar te koppelen. Daar komen we misschien vanavond nog wel op terug. Dus ja, ik ben daar dank aan verschuldigd. Ik ben ontzettend blij dat ik rustig verder kon gaan. En toen ik het eenmaal zeker wist, toen wou ik er eigenlijk niks meer van weten. Maar goed, en ik wou het niet meer vertellen, want ik vond iedereen zo ontzettend blij met het Lucifer Galabal, zoals ik in een van die boekjes schreef. Maar goed, het is anders gelopen. Dan ben ik dank verschuldigd aan Nibiru. Niet dat ik een Nibiru-fan ben, maar zij hebben me wel geholpen om de eerste verhalen in ieder geval ergens neer te leggen. Daar is het een beetje mee begonnen. En geleidelijk aan heb ik mijn eigen websiteje gemaakt. Samen met Maria hebben we ons eigen websiteje gemaakt. Nou, dat is allemaal met veel moeite tot stand gekomen, maar het is ons gelukt. En dan eigenlijk moet ik Jenze, want daarmee is een beetje de sneeuwbaleffect gekomen. We hebben ongeveer 7 jaar een website gemaakt die steeds groter werd. Er werd steeds meer geschopt tegen die klootzakbok. Er waren mensen die wilden voor me bidden, omdat ik zo ontzettend slecht was. En nou ja, Maria zei, ik heb er geen zin in. Ik hoef het niet meer te weten. Niemand wil het weten. Maar toen had ik het gevoel, kijk het in de wereld. Het is nu of nooit. Maar toen belde Jens op. Ik wil een film maken. Nou, er waren al zoveel mensen klaar gespreken. Ik dacht, laat hem maar komen. Laat hem maar komen. Het was een leuke afwisseling van de eenzaamheid. Meer niet. Ik heb hem binnengehaald en 's avonds wilde hij al gelijk zijn filmtoestel pakken voor die kop, ik weet niet waarom. En dan zei Jensen, eventjes rustig, er wordt geen camera uitgepakt, we gaan eerst praten. Godverdomme, zon van mijn tijd. Nou, de volgende dag zijn we begonnen en ik vond het stomzinnig wat er gebeurde. Zo'n klein toestelletje, ergens in de hoek. En we zaten gezellig met elkaar te babbelen. Ik had er ook niks voorbereid, interesseerde me eigenlijk helemaal niks meer. En
Toen zei ik op een gegeven moment, Jens, ik wil, kan je wat laten zien? He, wat je nou opgenomen hebt. Ik schrok me op. Ik had mezelf nog nooit gezien. Ik vond het een fantastische film. Werkelijk, ik heb geschaad op het lachen. Ik sta er mooi op. En dat is dus Jens, die heb ik toen gevraagd om het volgende stukje te doen. Nou ja, Jens, anders waren we hier niet. Dan was ik gewoon verder nog door bij van Ploei. Ik vind het dankjewel. Het was verdomd leuk om met je samen te werken. Maar de site, Siegfried. En zonder jou had ik het niet kunnen doen, Siegfried. Maar last but not least, daar hoef ik geen doekjes om te winden, is het Maria geweest. Die heeft gezegd, mensen willen het weten, iedereen wil het weten. Dit moet naar buiten. Zeg mensen, ik heb in Nederland al zoveel lezingen gegeven, zoveel pogingen gedaan. Het hoeft niet, mensen willen het niet weten. Maar ja, de yin-energie. Waar ik het dus allemaal over heb gehad, die is nu helemaal iets sterker dan de ja-energie. We moeten als mannetjes moeten het daarmee doen. Dus op een gegeven moment ging Bokje door de knieën. En begon hij dus maar met stomme verhaaltjes te schrijven. Eerst uit mijn leven. Nou, dat ligt allemaal naar achter. En ik kreeg een lol op. En ik vond het ook spannend, want door het opschrijven kwam ik weer dieper in de stomme. En van Maria kreeg ik steun, want die leefde een beetje op Veda's, op oude sprookjes. En die kwam opeens dingen tegen in mijn verhaal, want ik ben helemaal geen lezer. Die zei, ze zei wel van, ik voel het wel aan, maar ik kan het niet verwoorden. Maar jij verwoordt het precies, en nu, er staat, en we hebben het allemaal verkeerd gelezen. Maar steeds meer bleef ze doordrammen. He? Het is ook een ram, dus ja. En ik kreeg steeds meer van haar overtuigd, de overtuiging dat ik dus heel dicht bij al die oude wijsheden was gekomen. En dat heeft me geweldig gestimuleerd. Om het dus toch. Het leuke is, als je nu in de wetenschappelijke literatuur kijkt. Alles gaat terug tot de Griekse tijd. Het is net alsof de mens vanaf dat moment is begonnen met leven, terwijl ik beleef dat de mens toen is begonnen met een aftakeling als nooit tevoren. Want we zijn toen rechtlijnig gaan denken in een wereld waar alles in cycli gaat. Vanaf dat moment zijn we de stomste van de stomste geworden en zijn we, om het Philippe te spreken, de moordenaars van onszelf geworden. En daar zijn we dus niet mee bezig. En dat is de laatste fase van het proces wat ooit precies geweest is. Dat is wat ik geprobeerd heb gewoon in kleinmenselijkheid op te schrijven. Zonder dure woorden, zonder bla bla. Want ik krijg daar onvoorstelbare rotgevoelens bij. Ik heb net een boek geprobeerd te lezen van Stephen Hawking, wat dan zo ontzettend bekend was. En zoveel mensen hebben dat gelezen over de hele wereld. En ik zeg dan, ik word gek van kwakers, spekkers en allemaal theorieën die, ja, kan het niet eenvoudig. En dan moet ik Maria weer napraten wat zij met haar oude sprookjes zegt. Wat zei de oude wijsheid? De waarheid is te simpel voor woorden. En zo is het ook. En hoe moeilijker we gaan doen, hoe minder we het snappen. En hoe meer we er gaan. Nou. Dat heb ik geprobeerd. En ja, wat gaan we nu doen? Philippe, weet jij? ik ga een slokje bij drinken. Wij gaan gewoon een. Is er op dit moment een vraag in de zaal? Is er op dit moment iemand die meteen zegt van. Vertel mij maar eens even hoe dat nou zit. Ik heb een vraag. U heeft het over cyclisch denken en rechtlijnig denken. Maar de oosterling dekt toch uitsluitend ziekte. Dat is dus. Ik heb ook ergens op de DVD ook gezegd hoe interessant het is dat de oude culturen die er zijn geweest,
hebben nog altijd hun oude stempel bewaard. Ze zijn er wel meegegaan met allerlei technologische snufjes die we hebben, maar in alle culturen is nog terug te vinden wat hun basis is. En ik ben helemaal met u eens, die denken ook veel, sowieso het hele gebeuren van Allah, Allah of hè, de kosmos. Of nou ja, hè, het Allah, het universum. En die mensen die leven dus ook, dat is voor hun een god, net zoals wij god. Is voor mij is het de hele drie Sanskriet woorden over een cyclus. En wij aanbidden een god en zij aanbidden een Allah, maar zij leven ook nog veel dichter bij de natuur. En zij hebben veel meer respect voor de natuur. Maar die mensen, de oudere volken, leven dus nog steeds in die oude cyclische belevingen. Dus daar ben ik het helemaal met u eens. Maar de westerse cultuur is de laatste cultuur, die is de sterkste cultuur, zoals dat in de hele evolutie is gegaan. En wij beheersen dus nu de wereld met ons rechtlijnig denken. En ja, daar moet iedereen zich aan ondergeschikt houden. Dus vandaar dus dat, wat ik in de literatuur vind, gaat het altijd terug naar de Griekse tijd. En daarna houdt het op. Terwijl dus de acupunctuurleer, met zijn vijf elementen leer, wat mensen die acupunctuur hebben gedaan, die weten er zeker wel wat van. Dat was dus een leer die vertelde, alle cycli zijn elkaars gelijken. En ik ben de slechtste acupuncturist van Nederland, misschien wel van het noordelijk halfrond, maar ik had een beetje geleerd en ik moest om het te gaan lezen, terwijl ik bezig was met metingen, elektroacupunctuurmetingen, moest ik dus iets weten van die vijf elementen leren. En daar kwamen dus dingetjes bij en dat was dus onder andere dit van die cycli die gelijk zijn. Toen ik dus met kankeronderzoek bezig was en ik had kanker gevonden en ik zag dat in de maatschappij alles precies hetzelfde was. Poeh, ik schrok me rot. Toen wist ik dus dat de wereld verkankerd was. Wat de volkswijsheid zegt. De mensen met kennis. Oh, sorry. Ik dacht dat die viel. De mensen met... Het is heel raar dat kennis in het Engels heet knowledge. Dat is een stukje van de wijsheid. De edge van knowing. Raar, hè? Dat de Bijbel zegt dat het woord zuiver zal blijven. En we hebben het maar... Er is wel volkswijsheid. En de volkswijsheid, toen ik jong was, zei de volkswijsheid mij, de wereld is verziekt. En toen ik ging studeren, toen heette het al dat de wereld verkankerd was. Is dat niet raar? Is dat niet heel raar hoe zo precies dit in de volkstaal wordt weergegeven? Dat verbaasde me hooglijk. En zeker dus toen ik vond dat die cycli van kanker, dat die cyclus precies hetzelfde was als wat er in de cultuur gebeurt. En dat ook de epidemie van kanker, die nu echt een epidemie is geworden, juist in die verkankerde fase begon. Daarin begon ik dus met mijn cycli. En ik ben dus op een hele rare weg, ben ik naar de kosmos gegaan om te zeggen, als alles gelijk is, dan moet ik het overal hetzelfde kunnen vinden. En dat is wat ik op last van de staat, met zwijgeld, gedaan heb. En het werd een steeds mooier schilderij, maar aan de andere kant werd het ook steeds enger. Want ik wist toen voorzeker dat we aan het einde waren. En ook dat was voorspeld. In de oude wijze. Dus ja, ik heb ook niks van mezelf. Wie heeft er iets van zichzelf? Dat vind ik zo leuk. Niemand heeft toch iets van zichzelf. We worden geboren en we weten niks. We krijgen les. En dat nemen we mee als overlevingsdrift. En we gaan naar de universiteit en we leren oude wijsheid van oude zakken. He? En zo blijven we gewoon achter de meute aanlopen. En het is niet voor niks dat de taal zegt... We doen altijd, als het kalf verdronken is, dan gaan we wat doen. He, dat dempt met een put. Dat is een prachtige uitspraak, maar dat zijn de mensen. Altijd lopen we achter de feiten uit.
terwijl de dieren dat niet hebben. Die voelen dat, wat ik noem, intuïtief aan. Maar wij missen iets. Nou, dat is dus waar ik in de film over heb gesproken. En dat is het corpus callosum, een verkalkte brug tussen het denken en het weten. Waardoor we, ja, geen binding hebben met de natuur, geen binding hebben met de gevaren die er kunnen zijn. We moeten alles, we zijn dus angsthaas. He, zo heb ik dat in de film gezegd. En dat is steeds erger geworden. En naarmate we dus meer gingen beheersen, gingen we meer problemen krijgen. En omdat we meer problemen moesten we meer denken. En nu zijn we eigenlijk zo uitgedacht. He, dat we hebben zelf de atoombom nagemaakt. En dus in die tweede deel van die tweede film zei ik erop. Het zijn cyclen die allerkaars gelijken zijn. En die cyclus is in het allerkleinste. Is het in een atoom. Een elektron. En wat altijd een Big Bang maakt op zijn uiterste punt. En in de kosmos is het de Big Bang en de Big Crunch die samenvallen. Wat Stephen Hawking heeft geprobeerd de wereld in te brengen. Waarvan ik vrees dat die gemanipuleerd is door het systeem. En zijn verhaal alleen maar verbast uit de wereld is gekomen. Maar dat kan ik nooit zeggen, dat zijn van die stomme dingen die je nooit zeker kan weten. Maar ik heb in het begin heel veel respect gehad voor Hawking's werk. En later werd het een showbiz quiz. Het boek die ik daarna, wat ik daarna heb gezien was in ieder geval niet dat waar het mee begon. Dus dat zijn, en zo wordt dus heel veel dingen die nu boven tafel komen worden. Als het gevaarlijk is voor de beheerser van de wereld, worden ze onder tafel geschoven. En daar zit dus eigenlijk de kern van mijn, nou, want kijk, je doet altijd iets uit emotie of uit een bepaald gevoel. Hè. Dat is misschien wel de reden dat ik zeg, ik vind dat wat ik toevallig gevonden heb, en waar ik denk dat ik heel dicht bij de waarheid zit, dat die best naar buiten gebracht kan worden, want het leven heeft natuurlijk een functie. Niets is er voor niets. Ik was ook nooit hier gekomen als ik niet, en dat is dan een van de onderwerpjes van de liefde, die pak ik je daar gelijk af, wanneer ik niet gevonden had dat het hele evolutieproces van zo'n 360 miljoen jaar, dat was niet voor niks. En dat heb ik geprobeerd in de film een beetje uit te leggen. En dat anders als die energie die wij maken, of het leven maakt, die was net voldoende om de aarde als een cirkel om de zon te laten draaien, omdat die anders was teruggevallen. Dat zijn de alle wetten van Einstein over de verminderde energie waardoor de materie in fusie gaat. Daarin hebben wij eerst het eenvoudige leven, omdat de aarde toen nog vitaler was, laat ik maar zo zeggen, hebben wij die aarde in leven gehouden. En naarmate die aarde verder afkoelde, en ook de zon natuurlijk verder afkoelde, ons hele heelal koelt af na de Big Bang, dat is ook zeker. Het gaat wel in golfbewegingen, waardoor het moeilijk is voor rechtlijnende denkers om dat te zien, maar het koelt af. En daar dus was er geen leven op de planeten geweest, dan was de aarde, en ik voor mij voel het zeker dat er op Mars precies hetzelfde spel is gespeeld, om die aarde dus om de zon te laten draaien. En wat de oude Maya's dan vertellen, we moesten groeien naar een gelijkheid van het yin en yang, en dat is 8% verschil, dat vond ik precies hetzelfde in de geneeskunde. Daarom trok ik dat geweldig aan, dat verhaal. En dat is onze taak. Maar dat hebben we gedaan. Elke cultuur die er is geweest, begon te recyclen. Dat is een kankerproces. Recycling van intern afval, omdat één orgaan uitgevallen is en de anderen het moeten overnemen. Dat vond ik als basis van kanker ontstaan. Wij gaan recyclen
omdat we anders stikken in ons vel, precies hetzelfde als bij kanker. En het is dus een overlevingsdrift van de natuur. Maar u snapt dat toen ik dit alles opschreef voor een wetenschappelijk artikel, dat ik de wereld op zijn kop zette. Want het is toch een gigantische vijand, kanker. Of niet? Maar ik zag dat het juist een proces was om het leven te rekken. Daar heb ik ook wat proefjes mee gedaan met kankerpatiënten, terminale kankerpatiënten. En dat klopte. Want die mensen die ik dus hielp met een beetje extra kanker geven, die knapten op en die voelden zich veel lekkerder en de kanker zelf ging minder snel groeien. En ik zei, ik kan niks doen, het is afgelopen, sorry, het spijt me. Ik doe alleen een paar proefjes. Natuurlijk niet, dat kan niet. Maar ik wist wel voor mezelf zeker dat ik dus daarin in een goede lijn was gaan zitten. Maar dat zag ik dus bij onze maatschappij hetzelfde. Recycling. En dat gebeurde in de kosmos ook. En daar zijn wij uit. Wij zijn stof. Gerecycled weer tot materie. Ik zie het gewoon heel eenvoudig. Dan laten we onze emotionele mensen zijn maar even iets weglaten. We zijn materie. En we staan in brand, en dat heet stofwisseling. En dat branden van ons lichaam, die stofwisseling, dat is precies hetzelfde als het metabolisme van de kosmos. Verder niks. En wij houden dus die aarde om die zon. En die energie moet steeds sterker worden, omdat de aarde steeds zwakker wordt. En dat hebben we perfect gedaan. We zijn precies tot de 13e baktum gegroeid. Vroeger draaide de aarde om de zon in, moet ik weer nadenken, in de 12 maanden, dat is het makkelijkst. Dan kunt u verder, moet u zelf verder even tellen. En nu is dat 13 maanden. We hebben het perfect gedaan. Nu is het 13 maanden. En dat hebben we dus volbracht. En ja, nu staan we te kijken van verdomme, we doen het allemaal fout. Maar ja, ik voel voor mezelf, ja, natuurlijk gaat het menselijk gezien hartstikke fout. Natuurlijk was ik in het begin hartstikke bang. Ik had twee kleine kinderen. We moesten de toekomst zijn. Ik was echt doodbang. En natuurlijk begon ik te vechten, zoals heel veel mensen nu gaan vechten. Maar nu ik 15 jaar... als een soort rare, stomme molk, op jullie kosten, daar in de berg heb gezeten. He? En ja, nu heb ik het gevonden, en nu zeg ik, ja, god, ja, we kunnen hoog springen, we kunnen laag springen, maar we hebben het gedaan. Ja, dat wou ik eigenlijk alleen maar kwijt. Dat wou ik vertellen, dat we het eigenlijk dus, ondanks het feit dat we denken dat we alles fout moeten, dat we onszelf moeten zoeken, voor lang morgen slaan. Dat we hebben het perfect gedaan. En ja, wij zijn dus, als je het in een zwangerschapscyclus, daarom vind ik dat heel leuk, omdat de zwangerschapscyclus is weer precies hetzelfde als de cyclus van de evolutie. Alle cycli zijn elkaar gelopen. En ik heb er honderden gevonden. En al die honderden kwam ik weer op hetzelfde verhaal uit. Nou, op een gegeven moment, dan zeg ik tegen jezelf, ja, moet ik nou nog verder zoeken? Ik heb dus misschien 10%, misschien 5% van de cycli gevonden. Er waren er zoveel al. En als je dus in een zwangerschapscyclus ziet, dan is de mens degene die de weeën op gang brengt. Want in een zwangerschap is het moment dat de baby zijn eigen stofwisseling te hand neemt, het moment dat hij als vreemd lichaam voor de moeder gaat worden en dan uitgestoten wordt. En wat is de mens meer? Hij maakt zijn eigen stofwisseling. Heb je een sigaretje voor me? Mocht niet op. Wij maken ons eigen vuur, we maken onze eigen stofwisseling. Dus ja. Ik vind het te gek voor woorden. Ik vind het zo ontzettend stom. Zo simpel dat niemand het geloven wil. Zeker geen wetenschappers natuurlijk. Hè. Dat snap je natuurlijk wel. Tijd voor een nieuwe vraag. We hebben een slokje wijn. Dus ik denk, kom op. Ja. Denk u maar eventjes goed naar. Er komt vast een vraag.
Yes. Voor wanneer je vraagt, heel rustig, dan schrijven we mee. Het hele verhaal hangt een beetje, kijk, om te beginnen, die cyclus kan natuurlijk nooit afgelopen zijn, die begint opnieuw. Daar is de cyclus voor natuurlijk. Hè? Maar wij hebben ooit op school geleerd dat de aarde is begonnen met een Big Bang. Na de hand hebben ze er nog een Big Crunch bij verzonnen. We moeten allemaal geloven in die idioot van een Darwin, dat er zoiets zou zijn als evolutie. Daar geloof ik persoonlijk absoluut niet in. Ik geloof dat wij gecreëerde wezens zijn. Ik geloof ook dat de aarde gecreëerd is en ik geloof dat er steeds interventie plaatsvindt. En dat zijn ook die pulsen die jij ziet op die hartslag, zeg maar uit de film. Ja, ik weet niet of je daar misschien wat over uit kan wijden straks, maar... Ja, dat is een moeilijk stukje. Ik zie die hartslag zie ik als een interventie steeds. En wij zijn gecreëerd en er is geen evolutie. Er is ook niet een beetje evolutie. Wij gaan geen vier tenen krijgen. Er verandert niets. Er zijn ook nooit missing links gevonden. Er zijn heel veel wetenschappers die zeggen evolutie bestaat helemaal niet. En ik denk dat je dat moet zien als een theorie. En er zijn nog veel meer dingen. En je verhaal hangt heel erg aan evolutie. En ja, als je nou niet zou geloven in evolutie, zoals ik, hoe kan je dat voorstellen? Nee, maar ja... Nou, natuurlijk vind ik het een lachwekkende vraag. Voor mijzelf, hè? Ja, natuurlijk, want jij bent Darwin is heilig. Net oh nee, Darwin is niet heilig, daar gaat niet op. Maar kijk, mag ik je vragen, heb je wel eens een filmpje op internet gezien over de zwangerschap? Ja. Over de hele vroege fase van de zwangerschap? Ja. Dan zie je dat we dus eerst een vissenvorm hebben gehad. En later dus de kieven. De zwemvliezen tussen de je ziet soms kielbogen. Dat zijn toch hele duidelijke aanwijzingen. Want dat is, die cyclus is daarin wel hetzelfde. Alleen die gaat veel sneller. Dat is voor mij. We zijn begonnen met eencellige organismen. Een spermatozoo en een eicel die als één bolletje bij elkaar zitten. Dat is het leven. En dat groeit uit via zelfs nog, en dat is heel leuk dat nu allemaal een beetje te zien is, laat ik het zo zeggen, in de filmpjes die er zijn nu met het zwangerschapsgebeuren, dat je ziet dat we een vissenvorm hebben gehad. De artsen weten dat er een heleboel afwijkingen zijn die voortkomen uit een stoornis, waardoor vroegere levensvormen daar een stukje van laten zien. Dus ja. Vroeger primitief, ik wil niet zeggen vroeger. Primitievere levensvormen. Nou ja, sorry. Heb je de tweede film gezien over de evolutie, waar ik een stukje over de evolutie zeg? Evolutie is een steeds verdere groei naar specialisatie. Dat is uit niets ontstaan, dat is precies hetzelfde als de eicel en de zaadcel die samenkomen en waardoor dus steeds verdere specialisatie van de soorten komt. Dat is in het groot precies hetzelfde. En ja, ik bedoel, ik kan wel een theorie ophangen dat de aarde weer vierkant wordt, hè? Maar dat zijn toch... Ja, nou, de theorie van intelligent design is nu wetenschappelijk zeer goed onderbouwd en je kunt... Nou ja, goed, ja, nee, dat kan best zijn... Dit, voor mij, laat ik het zo zeggen, en voor mij is dit gewoon een axioma. Voor mij is de hele evolutietheorie gewoon een axioma. Voor de rest kan ik daar dus niet op antwoorden. Ik heb alleen wel gezien in de laatste tijd, dat ik dus meekijk met alle ideeën die er in de wereld zijn, dat ik voor mezelf het gevoel heb, de dwaalweg zoals de oude Oosterse wijze het denken noemde, is groter dan ooit in de geschiedenis der mensheid. Maar ook in die oude wijsheid staat gewoon dat wij gecreëerd zijn, hoor. Dat staat in elke... Nee, natuurlijk zijn wij gecreëerd. We zijn gecreëerd door God. En als je weet dat God het universum vertegenwoordigt, dat zijn drie oude Sanskriet-symbolen van het universum. Als je dat weet, dan weet je dus dat God het universum vertegenwoordigt, of het heelal. Dan weet je dus dat we gecreëerd zijn door het heelal. Inderdaad. Maar wij met ons denken hebben zulke waanzinnige ideeën van gemaakt in deze tijd. Het is haast om ervan te genieten.
heb je, misschien ken je David Wilcock, daar heb ik mee gecorrespondeerd. Nou, ik vind het fantastisch. Het is geniaal wat de mensen tegenwoordig bedenken. En je zou dat boek van Stephen Hawking, ik heb het aan die vriend teruggegeven, helaas, anders had ik het je gelijk gegeven. Man, we gaan straks gaan we door, nou, we gaan vliegen naar het zwarte gat. Ja, we bedoelen, we zijn zoveel, ja die ken ik. Kent u de boeken van Deneken, Sitchin, Velikovsky, ja, die onderzoek? Zeker, de van Deneken zeker. Ik heb niet veel gelezen, maar ik heb van, in mijn jeugd van mijn ouders voor mijn verjaardag het boekje van Deneken gekregen. Dat weet ik nog steeds. Maar daar zijn andere wetenschappers op doorgegaan. Jawel, maar daar gaat het nou juist om. Van Deneken heeft een gewoon boekje neergelegd, niets meer. Nu wordt er de grootste gekte van gemaakt. Ik ben er helemaal mee met je eens dat het heel goed mogelijk is en waarschijnlijk, heel waarschijnlijk is dat de Mars-mensen hier zijn geweest. Want als alle cycli gelijk zijn en als alle planeten die dus veel minder energie met zich hebben, die moeten dan een leven hebben gehad, anders waren ze teruggevallen op de zon. Ja, maar ik net zeggen, waarom is Mars niet teruggevallen op de zon? Nou. Dat is dus, daarin geloof ik dat zij net zoals wij nu een kernoorlog maken, maar net zoals wij nu ook de kosmos in zijn gereisd een stukje. Een stukje. Ja. Hooguit kun je nog, we kunnen nou net misschien naar Mars. Ja. Maar veel verder kunnen we niet komen, want de tijd is daarin om te reizen is er niet. En dan kunnen we wel fantastische theoretische aspecten hebben dat we sneller kunnen gaan dan het licht. Nou, ik vind het fantastisch. Ik laat het allemaal graag aan de gekken over. Nou ja, we hebben net ontdekt dat zwaartekracht sneller is dan licht. Nee, maar ik bedoel alleen, er is ontzettend veel ontdekt, ik weet het. En hoe het nu aan elkaar geknoopt wordt. Nou, ja, ik wil heel even Sitchin aanhalen, want Sitchin die doet onderzoek naar de Sumerische tabletten en dat is een heel gedegen onderzoek waarin die dus gewoon letterlijk de vertalingen erbij pakt. En daarin kun je dus gewoon lezen dat de mythen dan van de goden die van boven kwamen en met cadeautjes kwamen voor ons, et cetera. Wil jij er wat van zeggen? Sorry. Maar goed. Door te gaan naar een volgende vraag. We hebben deze behandeld. Het was een goede discussie. Daar waren jullie meer in gevraagd. Van je boek. De verbinding die u eerder over had gesproken tussen die twee hersenen. Ik heb daar iets over gelezen en ik weet niet of dat klopt, misschien dat u ook dat kan vertellen. Maar is dat, zou dat gezien kunnen worden voor de wat oudere. Sorry, kom jullie vandaan, maar de oudere als de derde oog, bijvoorbeeld, van dit pineale klier, toch? Pineal klier, ja. Is dat hem, of ja, ik... Dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Ik weet alleen over dat derde oog. Ik weet alleen, je hebt een filmpje misschien gezien dat ik al die rare dromen heb gehad. En, het is Maria geweest die steeds banger werd als ik weer zo'n godverdommese rotpunt hier kreeg. Want elke keer liep ik gewoon een cyclus terug en ik zei nog één keer en ik zeg goodbye. En de laatste... een week of drie geleden werd ze opeens wit, want ze zag weer zo'n rood puntje verschijnen. Nou, die is gelukkig weggegaan, maar ik weet wel dat dat zeker te maken heeft gehad met mijn uittredingen naar vroeger. En ik weet ook dat het lijkt wel of ik hier in deze wereld sta, maar Ik voel me ook een totale vreemde, heel raar, maar ik weet niet hoe ik het moet zeggen. Ik leef in een... Eigenlijk ben ik nog schizofrener als iedereen hier. Want in één poos sta ik dus, en dat vind ik prachtig om daar mijn ogen te sluiten en daar weer in terug te gaan. Maar aan de andere kant moet ik hier staan om te overleven, of ja, te leven, of hoe je het ook wil noemen. Dus ja, ik weet het niet. Ik heb alleen... Het is heel leuk. En dat is dus dat derde ook, maar ik denk niet dat dat iets te maken heeft met de brug. Maar het zou best kunnen, ik weet dat niet. Mag ik even?
Hallo. De derde oog is hetzelfde als de hypofyse. De hypofyse voor de wetenschap is het derde oog paranormaal. Dus zeker weten de toegang tot daar. Dus je derde oog. Ja, ik versta. Nou, ik denk dat de epivyse daar dichterbij komt. Want dat is het contact met en de kosmos en de natuur. Dat is een moeilijke woord, maar het is wel hetzelfde. Ja, maar de hypofyse en de epivyse zijn twee hele verschillende organen. Maar het is wel derde oog. Daar hebben we nog veel meer over. Oké, sorry. Extra. Ja, maar eerst Marie heeft een extra op. Sorry. We hebben hier nog een vraag, dames en heren. Ja, ik denk, waarom is het zo'n zootje met de mens? Waarom voelt hij zich zo goed? Waarom is het zo ellendig met de mens? Kijk, vanaf mensenheugenis, weet ik veel al hoe lang, hebben wij geleerd, is ons wijsgemaakt dat de schepping van de mens, dat die, dat wij zijn geschapen, gecreëerd door een macht buiten onszelf. Waar we dus ten alle tijde tegenaan moeten kijken, waardoor we zelf wel in de slachtoffermentaliteit geduwd worden ten alle tijde. Ja. Hoe kunnen we daaraan, weet je wel, daaruit wegkomen van het idee door uiteindelijk te realiseren, misschien wel, dat er helemaal geen verschil is tussen God en wij die we zijn in essentie. Nou, ik ben met je eens dat we ons zo langzamerhand God voelen van ons eigen universum. Ja. He? Als dat zo is, als dat werkelijk zo is. Maar dat is onze ego. Dus we hebben zo'n klein wereldje en daar voelen we ons God in. We zouden eens dus moeten uitproberen hoe dat voelt en wat voor resultaten dat oplevert. Ja, natuurlijk. Ja. En daar zijn we dus tijdens de regering ook mee bezig om je dat wijs te maken. Want dat is het wereldje wat niet verder reikt dan jouw aura. Ja. En dat is verdomd klein. Dat kan ik je wel zeggen. Nee, dat ben ik dus helemaal niet met je eens. Dit is de ego, de ik, is de allerlaagste vorm. Misschien heb je de film gezien. Nee. Dat maakt het al wat moeilijker. Nee hoor. Nee, want anders, kijk, ik kan het met het materiaal wat ik hier heb liggen, kan ik natuurlijk veel makkelijker praten. Maar ik heb ontzettend moeten zoeken welke dingen ik er wel in zou moeten zetten en welke niet. Maar het ik is de allerlaagste vorm van bewustzijn die er helemaal in de kosmos is. Ja. Dat is het. Eigenlijk het nul. We zijn niet bewust. We zijn ons nergens van bewust. Omdat we nog steeds geloven dat we los zijn van, of afgescheiden zijn van het concept God. Dat zien we nog steeds als een macht buiten onszelf. Groter, machtiger, beter, geweldiger. Maar wat versta je onder God? Wat ik versta van de God is het totale, het hele, het al, het hele al. Dus jij staat al buiten het heelal. Stop dat je komt. Tegendeel. Jezus. Nee, sorry. Het is niet voor niks dat we alles kapot maken in een mensenplaag. Nee, dat zou dus niet gebeuren als je denkt, als je jezelf zeg maar identificeert met het totale. Oh ja, nou ik heb, ik zal je vertellen dat ik een vrouw heb gehad die ging reiki doen. En toen kwam er op de muur staan, I am God and you are God. Ja. Het zit er niet in de woorden, het zit er in de daden. Nou, dat was ook heel daadwerkelijk zo. Ik ben ook weggegaan. Ik had een dochter, die werd met reiki-behandeling opgepept omdat ze in de puberteit zat. En die kwam op een gegeven moment huilend naar me toe en zei, pap, ik heb geen contact meer met mijn vrienden. Het is net of ik er boven sta. Ja, dat die meid die heb ik gezegd, ga maar eerst eens ga maar druiven plukken in Zuid-Frankrijk. En om het leven gewoon te zien. Gewoon weer het pure harde leven met je pootjes op de grond en je klauwtjes gebruiken. Die meid die was zo verloren, dat heb ik misschien wel een beetje fout gedaan, maar die was zo verloren. Die wilde van de Seinebrug spreken, want die durfde niks meer. Die voelde zich overal buitengesloten. Omdat ze voelde dat ze was meer geworden. Dat heeft ze me later ook verteld. Nou, die is nog steeds, zit hier in een diepe psychose. Want ik mocht haar natuurlijk niet behandelen, want ik was veel te gevaarlijk. Dus kwam de psychiater aan te passen. Die zit nog steeds aan de pillerijen. Maria kon niet leven. En die heeft reiki gedaan.
die steeg boven haarzelf uit, was al haar emoties kwijt, gewoon de kleinmenselijke emoties kwijt, en die zei: ik ben kapot. Kan je me helpen? Nou, dat heb ik, daar ben ik nog steeds mee bezig. Jesus Christ. Het is iets minder erg. Nee, maar het is echt heel erg gevaarlijk. Dat is de hele... als je eenmaal daarin gaat spelen met deze energieën, dan raak je heel snel, omdat je boven de dingen gaat staan. Nee, natuurlijk niet. Ja, nee, maar ik heb het gezien, ik heb het meegemaakt. Ik heb het therapie zelf ook... dingen meegemaakt. Ja, maar, ik zeg juist dat daar heel veel gevaar in kleedt, want het is tegendeel is waar. Nou, daar zie ik veel meer gevaren nog. Kijk naar de wereld. Oh, nou. Zou jij kan je een advies geven? Wat moeten we allemaal doen? Nou, dat heb ik net gezegd. Ja, vertel het maar. Vertel het maar, dan hoef ik er niet meer te staan. Nee, het is een aanvulling aan elkaar. Hè? Ik bedoel, een aanvulling? Ja, natuurlijk. Nee, ik zeg dat de wereld over 3 jaar vergaan is. Goed, maar dan ben je visionair. Maar wie zegt nou dat u helemaal alles weet dan? Dat zeg ik toch zelf ook. Wie zegt dat? Kunt u achter in de zaal iets naar voren komen als u mee wilt discussiëren? We horen u niet. Nee, ik moet ook opletten. Ik heb wel plaatsen waar het bezet. Maar ik vraag me dan af van... Zijn er nog stoelen vrij? Ik ben hier van huis gekomen omdat iedereen een mening heeft. Maar het komt naar over dat de meneer daar zegt hoe het is. En die is zoals het is, waar ik het absoluut niet eens ben, omdat ik een andere mening heb. Dan is het misschien... Dus dan is het toch gewoon een gesprek met z'n allen, maar niet zo precies zoals u zegt hoe het is. Nou, het is misschien verstandig om dan een wat concretere vraag te stellen in plaats van te ageren tegen wat hier gezegd wordt. Ja. Dan is het misschien goed om gewoon echt te vragen wat je wil weten. Okay. Niet dat alle antwoorden er zijn, maar er zijn wel antwoorden waar heel veel... We discussiëren met elkaar als we het gesprek delen. Ja, ja. Dus ik, discussie weer. Maar ik vind het een beetje jammer dat iemand een mening geeft. En dat het dan geluid is. Maar nogmaals, we horen u heel slecht, dus als u iets naar voren willen komen, dan kunnen we er allemaal van meegeven. En dan kunnen we dat bespreken. Ja. Zijn er vragen? U had een vraag. Meneer Bok, u noemde ook de Maya's, hè? Ja. En u heeft het ook over de cycli, dat er kleine cycli zijn en grote cycli, en steeds dezelfde, de Maya's die verwijzen. Ook naar cycli. Die met elkaar verbonden zijn. Ja, waar wel degelijk een evolutie van het bewustzijn al plaatsvindt, zeg maar. Nu naderen we dus, zoals in deze bijeenkomst, de eindtijd. Maar is het niet mogelijk dat er na deze cyclus nog een grotere cyclus is? En dat er daardoor misschien dingen gebeuren die wij nu nog niet overzien? Dat er meer mogelijkheden zijn? Ik kan zeggen, persoonlijk, ik heb ook niet mijn eigen mening. Ik heb gezocht naar alle oude dingen die er bekend waren. En kijk, daar ben ik een filmpje ook een stuk mee gegaan. Dat ik heb gezegd, het is niet voor niets dat de laatste cultuur het christendom, het gekruisigde mensdom heet. Het is niet voor niets dat het kruis des doods ons is nagelaten. Maar wij geschifte gekken hebben dat gerelateerd aan Jezus. Maar Jezus was een sterrenkind en die heeft een pantomimespel gespeeld om ons te laten zien dat het over en sluiten was. Het heet testament. Godverdomme, hoeveel aanwijzingen zijn er nog meer in de Bijbel dat het een eind is. Dus dat is één. De cyclus is nog geen begin en eind. Nee. De oude wijsheid liet ons heel duidelijk na dat alleen het allerkleinste en het allergrootste had de weg naar oneindigheid gevonden. Het atoom, als het Griekse woord voor atoom, is de eenheid. Het al. Dus, alleen het allerkleinste en het allergrootste hebben de weg naar oneindigheid gevonden. En alles daartussen is tijdelijk. Nee, maar ik bedoel, ik laat vertellen alleen wat nagelaten is. Daarom ik me... Natuurlijk gaat nu, omdat, en dat heb ik dus, en daarom is het zo moeilijk dat je de dvd's ook niet gezien hebt. Ja, ik heb ze wel gezien. Nou, daar heb ik dus heel duidelijk in verteld. Dat wij, omdat wij dus die cyclus, omdat wij dus precies gelijk zijn gegroeid met het zwarte gat, dat die cyclus de volgende keer weer op dezelfde manier terug kan komen. Maar als dat ongelijk wordt, dan worden de verschillen steeds groter.
En dan is er, als je het gewoon, eventjes gewoon mathematisch uitrekent, zou je na 5 van die kosmische cyclus van biljoenen jaren, zou het afgelopen zijn. Nou, we kunnen het helemaal niet mathematisch uitrekenen. Dat gaat niet. Oh ja, nou, wie kan dat? Wat voor briljante geest. Hé, hey, mijn vraag is, mag ik even wat zeggen? Met alle respect of zo, sorry voor iedereen, maar ik doe wat geks, oké? Okay? Ik probeer meneer Siegfried Bock hier heel erg naar te luisteren, want hij heeft ideeën, zeg maar, waar ik helemaal niet mee eens ben, maar ook wel heel graag voor open wil staan. Want het is niet vastgesteld. Ik weet niks. Ik kan niks weten. En die cycli gaat bijna voorbij. Ik maak het waarschijnlijk voor het laatst in mijn leven, weet je wel. Jij gaat nog wel een stukje verder. Ga jij dingen onderzoeken en dan kom je terug? Dan wil ik naar je luisteren, maar alsjeblieft. Was het tegelijk al? Nee. Maar volgens mij stelde ik vraag, toch? Ja. Iedereen mag zijn mening hebben, maar ik denk voor mij, want ik ben ook wel een simpele ziel, en om het te kunnen begrijpen is, als je naar de aarde kijkt, als je daar niet voorstelt hoe Mars er nu uitziet, dat is, ja, Mars houdt ook niet op te bestaan, die bestaat ook nog. Dat is een beetje een zeer goed verhaal, denk ik. Ja. Of vul me aan als je... Er werd ons nagelaten van het 1000-jarig vredesrijk, of het paradijs wat we zouden hervinden. Dat is precies een halve sterrentijd. Als we dus in de cycli, de golven van de kosmische energieën, is ongeveer op de helft van een sterrentijd, keert de cyclus van energie om. En dat is dus precies 1000 jaar, als je rekent dat een sterrentijd 2000 jaar is. Laten we dat voor het gemak even houden. Dus, en op dat moment is er geen tegenwicht meer van het leven op aarde om de aarde in een cirkelgang om de zon te houden. En dan dondert het zaakje in elkaar. De mens is de allerlaatste, is de kroon op de schepping. Er zijn, nou, ik weet niet over hoeveel aanwijzingen. Natuurlijk kan ik nooit iets bewijzen. Niemand kan ooit iets bewijzen. Maar als je een heleboel aanwijzingen hebt, hoe moet ik artdoktertje spelen? Als ik een heleboel aanwijzingen heb dat iemand bijvoorbeeld kanker heeft, of een blinde darmontsteking, of een poot gebroken heeft, dan moet ik toch gewoon kunnen zeggen, je hebt je poot gebroken, of je hebt kanker, of niet? Nou, dus op een gegeven moment heb je zoveel aanwijzingen, dat je zegt, nu denk ik persoonlijk dat ik van een bewijs mag spreken, terwijl ik overal heb gezegd, ik weet ongeveer, misschien hooguit 10, maar misschien veel minder procent. Maar ik heb wel de cirkel kunnen leggen. En ik heb wel in de taal, die heel belangrijk is, omdat het woord zuiver zou blijven, in de taal zoveel aanwijzingen gevonden, dat ik zeg, het kan haast niet anders. Als het dan ook nog in mijn leven, dat ik dus heel bijzonder vind dat ik het in mijn leven mag meemaken, dat het precies zo gaat zoals ik 30 jaar geleden verteld heb, dan zeg ik, kom, dat gaat mis. En waarom staan er op dit moment opeens op internet? 5, 6 jaar geleden was er nog geen eindtijdwebsite. Alleen van een paar Jehovah-getuigers. En nu zijn er ongeveer, nou, misschien zijn er 200.000 websites. Maar het sterft ervan. Hoe komt dat? Steeds meer mensen gaan erover praten. Ik ben heel kort in Nederland. Ik heb nog nooit meegemaakt. Ik heb gewoon op straat aan allerlei mensen gewoon gevraagd. Daar waar ik gewoon babbel van maak. Iedereen zegt op dit moment, zonder dat hij überhaupt iets weet, het gaat allemaal hartstikke mis. Ik bedoel, nee, maar hoe snel een tijdgeest daarin verandert, dat is wel heel bijzonder. In de tweede DVD-serie zegt hij ook, ja, we worden allemaal verlicht. We gaan allemaal. Yes. En dan, wat is dat? Verlichten dan? Als je zegt, het houdt hier op. Dan houdt de stof op. In de stof op. Ja. Weet je iets? Goeie vraag. Leuke. Goeie vraag. Weet je iets van de Rooms-Katholieke Kerk? Ja, ik ben absoluut niet Rooms hoor, dat helemaal niet. Maar, weet je dat de mens, als die overleden is, dat die korte tijd wit licht uitstraalt van verlichting. 3 dagen stond daarvoor in de oude wijsheid, en dat heet in de Rooms-Katholieke Kerk de Camera Ardente. Tegenwoordig
worden de mensen zo snel mogelijk, want er wordt geld aan verdiend, dus de oven ingestopt. He, en dan zijn we ze tenminste kwijt, want er moet doorstroming komen. Maar daar in Portugal is dat precies hetzelfde. Die mensen worden heel veel begraven. En ik heb van iemand gehoord, en het schijnt heel normaal te zijn dat de mensen te vroeg, dus voordat ze dus hun laatste, voordat de nagels groeien ook nog eventjes door, en er zij is nog steeds energie in het lichaam. Maar dat is zuivere energie, terwijl het denken is geprismatiseerd. Dat is onze aura, die met allemaal kleurtjes zit. Op het moment van overlijden, wat wij overlijden noemen, als de adem stil gaat staan, dan verbranden wij al onze denkreflexen. En op daarna krijg je dus 3 dagen dat je nog energetisch warm bent, laat ik zomaar. En dat je dus, en dan straal je licht uit wat niet geprismatiseerd is. En dan hoor je van die oude landlopers daar in Portugal. Goh, ik liep gisteren weer, is s'nachts over langs het graf. Zag ik weer dat er iemand te vroeg begraven was, maar er kwam allemaal licht uit het graf. Die mensen die zien dat, ik ben veel te stom. Oh, ik heb ook nog een bril moeten. Maar goed, maar die mensen die zien dat, die voelen dat. Nou, dat is onvoorstelbaar om te horen van die mensen op deze simpele manier. Ze hebben hem te vroeg in de kist gegooid. Of in de onder de aarde gestoken. Nou goed, dan gaan we dadelijk met z'n allen. Maar als we dus iedereen die doodgaat, is 3 dagen verlicht. Daarom zei ik dat ook lachend. De oude Oosterse wijsheid noemde iemand verlicht als die helemaal geen beelden had meer van goed en kwaad. En dus helemaal niet oordeelde en alles accepteerde wat was. Dat kunnen wij al lang niet meer, want we hebben zo onvoorstelbaar veel in onze kop van computerbeelden die we ook al geërfd hebben. Dat halen wij nooit meer. Maar de oudheid zei dus van verlichting dat het alleen was als je helemaal zuiver alleen maar kon zijn. Dus nooit oordelen, gewoon zijn. Er mag helemaal niets van goed of kwaad beleven. En dat heb je dus. En dat heb je dus op het moment van de dood, wat wij dood noemen, is het leven nog wel 3 dagen. En dat is de verlichting. En daarom zei ik dat lachend op de film, we worden allemaal verlicht. Waarom halen we dat nooit meer, die verlichting, zoals je dat net opnoemde? Nou ja, wil jij gaan staan, even, dan kunnen we je horen. Nou ja, waarvoor, ja, ik is maar een vraag, dankjewel. Maar waarvoor halen we dat nooit meer, die verlichting? Waarvoor halen we dat nooit meer, die verlichting? omdat we erfelijk al zo ontzettend veel beelden van goed en kwaad hebben meegekregen. Ja, volgens mij, we worden er gewoon en we worden er mee opgevoed en we gaan ermee naar bed. Ja, maar behalve als je van bewust bent dat het allemaal corrupt is en allemaal misleidend. Maar dan ben je nog niet zuiver, want dan is er ook geen corruptie meer. Nou, okay. Dat is corruptie negatief. Ik vroeg me af waarom we dat nooit meer zouden halen. Dat was mijn vraag, corruptie, ja. Nou, ik ga hier een beetje sneller door de bocht, omdat het natuurlijk, net zoals alles, eigenlijk veel te ingewikkeld is. Sterrenmensen die geboren worden, waar ik in de film ook over spreek, ja. Die hebben dus helemaal geen computerbeelden waar ze mee geboren worden, zoals wij allemaal. Wacht even. Dat zijn de pure sterrenkinderen, dat zijn er hele enkele op aarde. En daar heb ik dus op de film ook over gehad hoe dat kan. En in de omtrek daarvan komen halfsterrenkinderen voor, altijd in de eindtijd. Halfsterrenkinderen die veel minder emoties hebben. En het dus theoretisch misschien zouden kunnen halen. Maar die kinderen worden opgevoed. En omdat ze hyperintelligent zijn, worden ze gelijk door de wereld gepakt en volgestopt met alles wat wij aan goed en kwaad hebben gevonden om de oplossing voor te vinden. Ja? Computer, je had net over computerbeelden. Nu heb je al die emoticons. In feite zijn dat de hieroglyf van de Egyptenaar. Zeg het nog eens. Ja, die smileys bedoel je. Ja, die smileys, ja. Zo kennen wij ze. Maar dat zijn eigenlijk emoticons die duiden emotie uit. De hieroglyfen van de Egyptenaren hebben wij verteld met schrift. Daarna zijn we gaan spreken, of het is tegelijk gaan, dat weet ik niet, dat neem ik aan. En nu gaan we naar die emoticons toe. Zo, en misschien kunnen we hierna weer spreken zonder te praten, of communiceren zonder te praten.
Nou, zullen wij het proberen? Moeten we eerst leren dan, hè? Dat is een ontwikkeling. Dat is gewoon logisch. Als je kijkt, in Egypte nou een blaadje schrift, dan krijg je weer blaadjes. En ze bewegen ook nog, ze zijn het beter. Ja, nou. Oké. Ik kan wel zeggen dat ik ook contacten heb gehad die heel bijzonder zijn. Met bijvoorbeeld mijn vader die op zijn sterfbed lag terwijl ik in Portugal woonde en mijn pa hier in Nederland woonde. Ja. Maar ik kwam wel langs en vertelde dat hij me de excuses aanbood voor alles wat hij me op mijn kont geslagen had, bij wijze van spreken. Maar dat bleek ook precies waar. Dat is heel, heel eenvoudig. Maar dat is er ook nog niet. Misschien komt dat in 2012 en ja, nou, ik kan het alleen maar helpen hopen. Alleen als ik naar de kosmos kijk, dan is het voor mij dat het anders kan. We hebben nu een global warming en we krijgen heel direct daarna een ijstijd die nog nooit zo groot is geweest. Dat is een evolutieproces. Gelukkig gelooft hij dat niet, dus dat is makkelijk. Maar dat is een die ijstijd is een evolutie en die zal vele malen groter zijn dan de fase van de dinosaurus. En dat begon ook met global warming en dat begon ook met zure regen, want dat is de basis van de global warming. En daarna dondert de temperatuur naar beneden en dat is nu vele malen groter dan in die tijd. Dat is een evolutieproces. En ik kan alleen maar zeggen, ik kan me daar verder niet over oordelen en ik heb daar geen mening over. Ik heb alleen zo ontzettend veel dingen van de oude nagelaten geschriften gezien, dat ik zeg, het kan niet anders. Dat is het enige wat ik kan zeggen. Voor de rest kan je me over medische dingen iets allemaal vragen, maar ik kan alleen maar zeggen, die cycli heb ik gelegd en dat klopt precies met de Bijbelse en dat klopt ook precies met de andere culturen. De Bijbel is toch niet iets om vanuit te gaan? Wat zeg je? De Bijbel is niet iets om vanuit te gaan, want gewoon met Bijbels wil ik niet zeggen wat de Bijbel is. Ja, nou sorry. Het is een lastige vertaling zoals wij in het Nederlands. Ja, we kunnen dus alles wel als loszand gaan beschouwen en dan kunnen we heerlijk met elkaar discussiëren tot we de dood weer neervallen. Hebben we hier een vraag in de hoek? Ja, natuurlijk komen dat het gevoel hoe dat u zelf functioneert hier in deze materiële wereld. Als een Mongool? Ja. Ja. Ja, maar nu komt de vraag, is het mogelijk dat u in verschillende universa's tegelijkertijd functioneert, u, Siegfried Bock, nu? Ik wat versta je onder universa's? Voor mij is er maar één universum. Nee. Ja, nou dan, ja. Er is maar één zwart gat en daaromheen is het ons heelal. Wie zegt dat? Dat is mijn beeld van, ja, dus verder kan ik niet gaan. Want blijkbaar gevoelsmatig functioneert u en ons wezen ergens anders beter dan hier? Nee, ik besef mij dat ik meeschuldig ben aan de vernietiging van de aarde op de wijze waarop ik bezig ben. De schuld bestaat niet. Dat is een eigen illusie. Ja. Ja, ik zeg daarnaast dat het niet anders had kunnen gaan en dat we daarom van stoot en boete niet kunnen praten. Maar om te beginnen met het idee dat wij dus hier alles aan het vernietigen zijn op dit moment, mag ik toch in het beginnen met te zeggen, het is een schuldvraag. Voor u? Nee, voor heel, ik heb ongeveer 100 mensen gevraagd wie er dan schuldig is aan de genocide hier op deze aarde. Mijzelf? Nee, wacht. Zij, alles is schuldig, maar ik doe het goed. Kijk, want heel veel mensen zijn kwaad dat het misgaat. Omdat de regeringen ons belazeren op dit, en dan doen we het maar op, de farmaceutische industrie. Die alleen maar met gif gooit en daar rijkelijk aan verdient. Ik zeg dat gewoon om te plagen, ik bedoel, dat snap je wel. Maar niemand beseft dat hij of zij bezig is, de wijze waarop hij leeft,
met het vernietigen van het systeem. Wij zijn onderdeel van een kanker. In de westerse wereld is de kanker. En de rest wordt uitgemolken totdat ze tot dood weer neervallen. Ik noem dat de spieren van de gemeenschap. Die steeds magerder worden, magerder worden, magerder. Maar we hebben ze wel nodig om te leven. Daarom halen we ze nu naar Nederland. Laten ze als gastarbeiders stroophappen. Maar wij zijn wel de kanker die rijk zijn. En ons allerlei dingen kunnen permitteren die nergens in de wereld mogelijk is. En wij hebben het allemaal, we jatten overal alles weg. Overal. In de hele wereld jatten wij weg om zelf te overleven. En daarin zeg ik, wij zijn met z'n allen schuldig aan deze uitmergeling. Ik vind het ook meer dan erg als ik als mens kijk. Gewoon menselijk, ik ben gelukkig mijn boosheid kwijt. Na al die jaren. En ik heb dus geen gevoel meer van schuld, laat ik het zo zeggen. Maar wij zijn wel degene die als laatste en dus de machtigste alles naar onze hand dwingen met steeds meer concentratiekamp. En onderwijl gaan we rustig verder. We zijn gaan recyclen omdat we stikten in ons afval. En wat maken we? Een maatschappij die nog veel sterker ging recyclen. Voor mij is dat, als ik kijk van afstand, is dat iets geschifts. En dat niemand, maar dan ook helemaal niemand, zich daar, babbels. Maar meer niet. Maar de drijfveer daarvoor is angst, onzekerheid, twijfel. Ja, maar dat is dus waarin ik die tweede film heb gekozen voor de angsthaast mens. Want dat is altijd onze drijfveer geweest, omdat we opworteld zijn. Nee, die kiezen we. Dat is helemaal niet nodig. Dat is nou net wat ik denk ik dat hij probeert te verwoorden. Maar het is niet nodig meer. Het is altijd zo geweest. Vanuit een politiek en een systeem van afhankelijkheid. Maar als je dat kunt wijzigen en die angst achter jou laten en wijzigen in onderlinge afhankelijkheid, waar we het elkaar gunnen en op elkaar geven, dan kan deze wereld wel. Ja. Dus kan die ziektes gewijzigd worden. Daar ben ik van overtuigd. Dat mag ik ons maken hoor. Ja. We kunnen niet meer. We hebben zoveel hulpmiddelen nodig om in leven te blijven. Terwijl, dat heb ik je verteld daarnet, terwijl als ik in Portugal, de oude bevolking, die kan ik helemaal niet bijhouden met hakken in de grond. We kunnen niets meer. We zijn helemaal verworden daarin. En dat zie je bij die oudere mensen, die nog, de jongeren precies hetzelfde, die verdommen nog te werken, die verdommen iets doen. Maar die oude mensen, die zie je nog werken tot hun 80ste in die stenen grond, bij 40 graden temperatuur. En ik heb het geprobeerd om mee te doen. En ik wou kijken of ik daar weer mee kon doen in dat systeem. Maar dat is geen verwijt, want je bent zo niet groot. Ja, nou, opgeleid om dat werk te doen. En daar komt bij dat ik met mijn elektro-acupunctuuronderzoek zag dat iedere volgende generatie de chaos van de orgaanactiviteiten logaritmisch toenam. En toen ik ophield met mijn geneeskunde, dan was er een bloedonderzoek waarin 25-30% van de jongste generatie gewoon kanker had in zijn bloedbeeld. Dat was nog geen spontane tumor, maar dat was wel een kankerstofwisseling. Nou, daar ben ik erg van geschrokken, want ik denk dat op dit moment 60-70 of misschien wel meer procent is. En dat zijn dus dingen, hoe onevenwichtiger in het lichaam, hoe onrustiger we worden, hoe minder energie we hebben. En dat zijn dus dingen die je gewoon kan zien. Je kan het ook zien in de maatschappij, dat bedoel ik. En dat zijn dingen die dus erfelijk overdraagbaar zijn.
dat zijn dingen die ik heb gevonden in mijn geneeskunde. Waar ik zeg, ja, het tegenovergestelde, kan ook genetisch overdraagbaar werken natuurlijk uit op dit uur. Ja, als we maar kiezen om een ander pad in te slaan. Volgens mij een groot misverstand is, dat ik je denk dat die iets kan veranderen, maar die natuur die schudt een keer en dat ik je streef. Ja, maar je bent helemaal niet los van dat ik misverstand is vaak dat het ikje denkt iets te kunnen veranderen, terwijl de natuur, wij zijn die natuur en die schudt een keer en alles is verdwenen. Ja, dan mag jij ook het zeggen. Ja, dat is een totaal andere vraag. Maar... Oh, sorry. Nee, dat doen we niet. Hebben jullie al wist? Ja. Dit is een vraag waar je bang voor hoeft te zijn, hoor. Waar voor jou? Nou, ik was... integreren met over de verlichting hadden we het net. De mens is dan 3 dagen verlicht als hij doodgaat. En de tegenstelling in het kleinste en in het grootste. Wat gebeurt er met een mens als hij dus, laten we maar even ervan uitgaan, verlicht is en dat hij door mag stromen naar het grootste? In het heelal. Daar kan ik heel snel over zijn. Wij zijn, als je dus verlicht bent zoals een sterrenkind, dan sta je volledig als vreemde in de wereld van alle mensen met alle conditioneringen en je bent dood en de dood en de dood eenzaam en dat is alleen je charisma die zo bijzonder is, waardoor je in leven kan blijven. En het zijn meestal ook nog kinderen die komen uit een heel arm gezin, waardoor ze eigenlijk bij leven al verloren zijn. De verlichting maakt dat je geen overlevingsdriften hebt. En het is niet voor niks dat die pure sterrenkinderen dus uit de gemeenschap werden gehaald om als wegbegeleiders te dienen, want die kinderen hadden geen overlevingsmogelijkheden, behalve dat ze door hun charisma en hun zeer grote intelligentie opvielen. En op het moment dat ze dus opvielen door een zeer grote intelligentie, werd hun computer, als ik het zo mag zeggen, gevuld met de denkbeelden die de mensheid heeft. En dan kwamen ze weer in de wereld te staan. Wat gebeurt er? Wat gebeurt er als die mens dus niet in de wereld komt te staan? Hij blijft zo. Hij wordt verlicht. Waar gaat hij dan heen? Gaat hij in het universum? Of gaat hij in nieuwe ziektes beginnen? Wij verbranden, dat zijn dus hele fijne dingen die ik dus in het medische werk heb gevonden. Omdat ik dus wat raarder deed dan de anderen, kon ik dat vinden misschien, mag ik het zo zeggen. Maar dat je dus in je laatste ademtocht verbrand je al je reflexen. En dan word je verlicht, als het ware. En dan krijg je een uitstraling van dit licht. En dat heb ik dus een keer meegemaakt, omdat ik een patiënt wilde helpen aan een terminale kanker. En die mensen die gingen niet de deur uit, want ze wisten dat ik een behandeling had om de pijn weg te nemen. Maar ik was nog niet zo ver dat ik daarmee iets durfde te doen. En ik had die medicijnen. Die had ik gejat bij Organon, via een hele smerig spelletje met Organon en een hoogleraar in de anesthesie. Die hebben we gejat en daar deed ik experimenten mee op mensen. Maar dit experiment vond ik vele malen te gevaarlijk om zomaar te doen. Maar die vrouw die stond helemaal tegen de muur, niets liet het meer. En ik wist 1 ding zeker, dat ik de pijn binnen 12 minuten zou wegnemen, dat had ik met andere experimenten had ik dat gevonden. En dat heb ik toen gedaan, en toen zijn er dingen gebeurd waar ik 10 jaar voor nodig heb gehad om die op een rijtje te krijgen. Die vrouw die heeft al 3 dagen geleefd en die werd verlicht, op staande voet verlicht. En die echtgenoot van die vrouw, die is bij me gekomen daarna en zei, ik heb nog nooit zoiets bijzonders gezien. Mijn vrouw was helderziend, heeft alles verteld over het leven en is op een gegeven moment, zei ze, Piet, het is genoeg, ik ga nu weg. En dood was ze. Waar ging ze heen dan? Naar waar wij allemaal naartoe gaan. En waar is dat? Dat is geen... Wacht even, nee, dat is heet een wachttekentje.
Wij gaan weer als zuiver, als energetisch gezien, gaan we weer als zuiver licht stijgen weer op. Dat is dus heel mooi dat je dat kan zien. Dat het licht van het overledene gewoon de lucht ingaat, de kosmos ingaat. En het as blijft over op de aarde. Dat is de materie en de geest. En dat is zuiver licht van de zuivere, ja, we laten zeggen de zuivere waarheid, of het zuiver zijn, of weet ik wel wat. Ik heb het bij mijn vader meegemaakt, die zo verleden. Mogen we even een andere vraag behandelen, want het antwoord is heel duidelijk, denk ik. Hebben we daar... Nee. Ga ik jullie derde vraag stellen. Die weer daar. Ja, ik vind dat uw benadering van kanker, dat is de negatieve kant van een celgroei. U geeft ook het voorbeeld van een zwangerschap. Maar er zijn natuurlijk voldoende voorbeelden in de wetenschap van een hele positieve ontwikkeling bij een enkele cel begint. En kijk, het is niet mijn bedoeling om een betoog onderuit te halen. Want kennelijk zijn alleen vragen denkbaar en stelbaar die passen in uw boekenreeks en in uw verhalen die u heeft verteld. Kijk, er is ook een heel oud gezegde dat luidt dat het volk verloren gaat omdat het geen kennis heeft. U spreekt uitsluitend over wetenschappelijke kennis waar u tegenaan trapt en die u niet deelt. Maar er is natuurlijk wel degelijk kennis aanwezig. Ik heb alles wat ik heb gezegd, ik heb niets van mezelf en ik heb het alleen helemaal kunnen reconstrueren met behulp van alle kennis die er in de wetenschap op dit moment is op vele terreinen. Ik bedoel, als je een keer vertel over een atoom met een elektron waarin een Big Bang plaatsvindt, dat is niet wat ik zomaar uit mijn mouw schud omdat dat toevallig daar gezegd is in de oudheid, maar dat is nu aangetoond. Daarin is het wetenschap kunnen gebruiken in heel veel aspecten van mijn verhaal. Ja, daar ben ik het bijvoorbeeld niet mee eens, wat u zegt. U haalt een hoop dingen aan die voor u 100% waar zijn. Nee, maar als het dus een elektronenmicroscoop is aangetoond om naar dat atoom te nemen. Maar atoom is niet het kleinste deel wat er is. Wat? Het is de kleinste eenheid die bestaat. Ja, dat is de kleinste eenheid. Maar er zijn veel kleinere units. Dat het universum is op. Ja, maar het is de kleinste eenheid die er is. Ja, een eenheid. Maar waar moeten we dat weer? Moeten die eenheid gaan we die weer splitsen? Moeten we dat weer doen? Nou, dat is niet nodig. Nee. Dat doen de wetenschap. Nee, ik wil even corrigeren. Er is een Babylonische spraakverwarring. De taal is onze zwakste communicatiemiddel. Het woord is ons zwakste communicatiemiddel. Ja, dat ben ik heel erg. Dus veel kleiner dan een atoom. Alleen in onze bandbreedte en het lichtspectrum waarmee wij onze zintuigen in deze materiële wereld functioneren, kunnen wij niet kleiner waarnemen. De wetenschap gaat een paar stappen verder, maar komt nog enorme kilometers te kort om te kunnen zien of te waar te nemen wat er is. Dus het is de beperktheid van onze bandbreedte in het lichtspectrum via onze zintuigen die ons niet meer kan laten zien vandaag. Ja. En dus hij heeft gelijk, maar jij hebt ook gelijk. Het is niet of, het is en. Dat vind ik een hele mooie. Om eventjes iedereen de gelegenheid te geven 5 minuten een sigaretje te roken, een drankje te kopen aan de bar. Gaan we daarna verder.